En we beginnen met het bericht dat volgens minister Cooper er sprake is van een screening van 8 kandidaten. Dat heeft demissionair minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning en ook van Economische Zaken, Charles Cooper, gezegd op sociale media. Ik moet het goed zeggen. Er zijn namelijk berichten, kwamen gisteren eveneens op sociale media, dat de MFK een van de beoogde kandidaten zou hebben gevraagd zich terug te treden. Nou, daar is niks van waar. Dat speelde afgelopen weekend. Volgens Charles Cooper is dat fake nieuws. En hij benadrukt dat de minister-president zelf en leider van de MFK, Gilmar Pik-Pisas, 8 namen heeft genoemd van de beoogde ministerkandidaten. En dat zijn ook de mensen waarvan nu een screening wordt uitgevoerd. Daarbij gaat het om Pisas zelf, minister Javier Silvania, Charles Cooper, Citré van Heidoren, Charity America Francisca, de huidige statenvoorzitter, Charlton Hato, Kimberly Luyantay en Roderick Middelhoff. Dat is het beoogde team van de 8 ministers die Curaçao, als alles goed gaat krijgen. Alleen Silvania heeft 2 ministersposten onder zich. De rest heeft er allemaal eentje. Nou, wordt vervolgd. De screening